Hoe staat de zomer te bloeien in het harte van mijn land? Hij steekt de dageraan aan met 1000 zonnebloemen en doet de dingen van hemel en aarde in blauw en goud openvloeien. Het licht klimt de bergen over en de sterren dansen aan de hemeltransen. En de winden blazen de verten vol zoete bruiloftsmuziek. Hoe staat mij de aarde nu rood van zon en pralend met bloemen? En hoe komen haar wijde hemelen wonderdiep in mij opengaan? O mijn God, gij kwelt mij te zoet met de grondeloosheid uwer zaligheid. Gij kust mij al te woest met al de kwetsuren uwer liefde. En nooit genoeg toch, nooit al geheel, nooit tot de laatste afgrond. Nooit zo aanbiddelijk kon mij dogend, dat mijn hart is één open wonde van liefde in één berning van extase versmolten in u. Er blijft nog altijd een abijs ongevuld, onverlicht, een honger nimmer gestild, die in mij opslaat en breekt in mij als een zee met de muziek van zijn tranen. Er blijft, wanneer ik bezwijmd van wierook en zon ga knielen aan het goud uwer voeten, een heugnis aan donkerder bloemen en aan al de glorie van armoe en pijn. Ik ben als een viool waar de vingertoppen van God al de deiningen van zijn mysteriën oplokken tot vloeden van muziek. Ik ben als een bloesemend bos in de kussen der lente herboren, waar God met al de geuren zijner winden in ritselt en speelt. Maar ook zijn in mijn hart eenzamer snaren gespannen, waar geen hemelse strelingen melodieën doen uit opstaan als dageraan van geluk. Snaren die alleen de liefkozingen van honger en smart verstaan, en weer adems als ritmen van onrust door de nachten der aarde gaan. Ik ben niet alleen, o sterren, het kind van de lokkende toverijen uw gouden bivakken. Ik heb honger geleden en geweend in steegjes waar gij niet binnenkomt. Gij zijt niet alleen, o God, mijn vaderland, waar mijn heimwee naar trekt. Er is nog een ander vaderland, van dorre rotsen en steile paden, van stinkende stallen en kleumende mensen, waar ik voor sterven wil. Ik ben maar een straatkind van een dag en nacht ronkende fabriekstad, en ik heb als kind gesjouwd in het orkaan van donderende dokken. Ik heb gespeeld met het stof en de modder van greppels, zo teer als met witte bloemen, en de vuile schotels van mijn moederke gewassen als blinkende sieraden. S'avonds kroop ik naar bed op de zolder bij de muizen, die mij kenden en speelden met mij. Toen stond telkens opnieuw de drift om de kimmen te zien in mij op, en ik wrong mij door het dakvenster. Dan tuurde mijn ziel over de wereld. Eén panorama van rode daken, maar de vleermuizen scheerden langs mijn hoofd en zij brachten mij het eerste teken van uw eeuwig geheimnis, o God. Ik ben maar een schofelkind van grommende fabrieken en dokken. Ik ben maar een kind van veel honger en een beetje vreemde teerheid en oneindige opstandige liefde. Ik ben maar als een arme bloem van de straat. Nu spant gij, o God, de hymnen van uw leeuweriken boven mijn hoofd en stelt uw sterren als bloemen langs de wegen mijns levens. Maar in mijn bloed speelt onstilbaar de muziek van machines en kranen en mijn hart onderhoudt de herinnering aan al de donker van weleer. O gij verre vogelaar van de metafysische kimmen die mij zo vlijend zoet lokt op de fluiten der winden, nee, nee, ik kan niet uitvliegen naar u alleen en mij voor eeuwig gevangen geven aan de zaligheid uwer liefde alleen. Ik kan niet alleen gelukkig zijn en ik heb zo'n vroeging
o mijn broeders, zo'n berouw over het minste uur van eenzaam heil, wijl gij zwoegt en hongert daar beneden. Ik moet mijn deel hebben van onrust en pijn, ik moet mijn eind weegs gaan doorheen de woestijn, omdat ik, o moederken, de erfenis draag van al uw strijd en uw offervaardigheid. Mijn hart is op zoek naar een heroïsche liefdelied, om het 's nachts aan de zoldervenstertjes van jochies en weesjes te joedelen als een voizigen van de meien. Mijn hart, met al den honger van zijn kussen, met al de loutering zijner tranen, is op zoek naar de apotheose van God in de bevende, vuile handen van een besje. Mijn hart is, van kimme tot kimme, van afgrond tot afgrond, zoekend het pad naar gans God en gans de mens in ene en dezelfde liefde.